Hey, boys en girls. Ja, zijn we weer. Hey, bekendmaking van de twee winnaars. Ja. 5 maart, wat ik gezegd heb. Dus dan gaan we nu even kijken wie de winnaars zijn, zeg maar. Ja, kijk, zo is het geworden. Dit is hem. Ja, deze is dit zo. Zo. Dit. Nou, hier. Eentje met deze aansteken. Hop. Ja. Doet het. Eentje met deze. Zo. Dit gaat hem worden. Nou, dan gaan we even kijken, ja. Let's go. Oké. Nou, daar gaan we dan. Even de link kiezen. Dit is de link. Loop de comments. Dan gaan we kijken. Huppakee. Hebben we weer genoeg meegedaan. Gezellig. Dus. Bang, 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 bang. Zo. Zo. Hoppa. Maar dan gaan we dan. Winnaartje 1. Nou, veel succes allemaal. Oké, bang. JRF Fireworks. Ach, ik doe mee. Hey, JRF Fireworks. Ik kom bekend voor. Weet je toch? JRF Fireworks. Ach, ik doe mee. Kijken. Ja, hey, JRF Fireworks freaks. Nou, gefeliciteerd. Ja, toch? Ja, hoppa, hier is het. Nou, JRF Fireworks freaks. Nou, gefeliciteerd. Nou, dan gaan we even naar die andere. Oké, komt ie. Volgende. Bang. Poolse Pyro. Ik doe mee, Achie. En kom, kijk, zo hoort het. Hey, Poolse Pyro. Poolse Pyro. We gaan even kijken. Kanalen. Ja. Hup, alles weergeven. Leren. Laden. Hup. Ja, ook in de hoekje hier zo. Nou, oké, jongens. Nou, kijk hè. Waar gaan we hierheen? Die, even weer omhoog. Ja. Even die ding zo. Even een beetje naar achter. Ik haal hem even naar achter. Nou. JR Firework freaks. Ja, zo. En heb je hem hier? De Poolse Pyro. Nou, boys, stuur maar even een dingetje. Een PM'tje, ja toch? En dan stuur ik jullie die doosjes deze week nog naar je toe, weet je wel? Ik denk dat dat, ik moet even kijken. In ieder geval deze week. Maar voor het weekend heb je het zeker. Voor het volgende weekend. Yes, nou gefeliciteerd boys. Heb je niet gewonnen, weet je, niet getreurd allemaal. Ja, want ik ga volgende week dan naar Valencia toe. En neem ik daar vandaan, neem ik ook weer leuke spulletjes voor jullie mee. Ja toch? Dus gaan we even kijken, wordt ook weer leuk. En na Valencia gaan we gewoon door. We gaan gewoon door. We gaan heel het jaar door met de giveaways. Dus blijf gewoon lekker meedoen. Lekker sportief weer. Dus ik zie jullie bij de volgende giveaway weer. Ja toch? Maar weer nog gefeliciteerd. En ik zie jullie allemaal later. En de tyfus. Was zo. Hoi.